Peter, voor uw 55ste verjaardag hebben wij 55 mensen gevonden die u een gelukkige verjaardag willen wensen. Te starten met ons. Happy birthday! Goed dan, hè? Oh ja, oei, gelukkige verjaardag, Peter. Gelukkige verjaardag! Just try, hè? Okay, you can start. Hi Peter, je hart toen je zei je kwam. Oh, wait. Gelukkig met die bussensteen. Okay. Hoi Peter, van harte gefeliciteerd. Gezellige avond. Zijn ik weer birthday? Hoera. Hi Peter, happy birthday. Happy birthday Peter. Gelukkige verjaardag Peter. Peter, buon compleanno, Mama Jana. Gelukkige verjaardag. Happy birthday Peter. Vanaf nu gaat het alleen maar beter. Gelukkige verjaardag Peter. Zo passief, ja, zeg. Zo graag weten wanneer dat mee mogen komen drinken bij mij 55 jaar. Dat is er nog wel op je filmpje gehad hoor. Dus in de hidden datum wanneer dat we zo kunnen. Ik moet niet veel zeggen, hè? Ik moet niet veel zeggen. Ja, ja, wanneer gaan we gaan? Nu is het nog wat druk, maar over een week of 3-4 moet dat lukken. Hè? Als je eerst een datum vaststellen. Ja, wanneer kan dat? 12 augustus, is dat goed voor u? Ja, Peter, een gelukkige verjaardag. Hè. Ja, en nog 2 jaar. Gelukkige verjaardag Peter. Gelukkige verjaardag! Gelukkige 55ste verjaardag. Gelukkige verjaardag van ons allemaal. Mogen we even komen drinken? 12 augustus. Bom aniversário. Muitos anos de vida e muitas felicidades. Wszystkiego najlepszego Piotr w twoje 55 urodziny. Duży buziak. Gelukkige verjaardag Peter. Gelukkige verjaardag. Peter, natuurlijk na de wijn. En voor die de 12 augustus.